Vanmiddag gaan we bezig met bouw je eigen toekomst. Vanmiddag komt er een gast bij ons op bezoek op school. En dat is een bekende Fries. Hij heeft vroeger in Arnhem gewoond. Zelfs hier, waar jullie nu zitten, heeft hij ook gezeten. En hij heeft een eigen bedrijf, een succesvol bedrijf. Dat heeft hij gerealiseerd, dat heeft hij voor elkaar gemaakt. Heel belangrijk voor mij, school en voetballen was mijn lust in mijn leven. En ik heb een hele mooie tijd gehad in Arnhem. Ik vind het belangrijk dat kinderen, net als ik, een beetje zicht hebben op hun doelen en hun dromen. En ook het gevoel krijgen dat ze die echt wel waar kunnen maken. Ik wilde ook iets heel graag, ik wilde bij de televisie werken. En dat is gelukt. Alleen ik weet een beetje wat je tegen kan komen, wat voor hobbels en obstakels je tegen kan komen. Maar ook hoe je het voor elkaar krijgt om die doelen te bereiken en wat voor stappen je kunt nemen. Dus ik gun dat andere kinderen ook heel erg om hun natuurlijke talent te ontdekken en hun dromen waar te maken. Dus vandaar dat we dit project hebben bedacht. Het project houdt in dat kinderen op school in de les al aan de slag gaan met het bedenken wat zou ik nou graag willen doen. Dat kunnen hele kleine dingen zijn, maar het kunnen ook hele grote dingen zijn wat je later wil worden. Dan is er een les die gaat over het ontdekken van je natuurlijke talent. Wat doe ik al van nature heel goed en wat vind ik heel erg leuk om te doen. Dan is er de grote theatershow en daarin zien ze allemaal bekende en onbekende Friezen die vertellen over hun leven en hoe ze het voor elkaar hebben gekregen. Maar ook wat er voor nodig is om je doelen te bereiken. Hoe kun je het volhouden? Hoe kun je je levensstijl zo inrichten dat je het ook echt gaat halen? En dan zijn er nog 2 lessen daarna, waarin kinderen echt een planning kunnen gaan maken hoe ze het voor elkaar kunnen gaan krijgen en wie ze erbij kunnen helpen. Is er iemand die heel goed kan werken met dieren? Ik zie daar ook een foto van jou en een pony. Ja, Dat is je lievelingspony? ja, mijn verzorgpony. En waarom teken je dat hart eromheen? Want dat is wel een gevoel van liefde, hè? De mensen onderschatten zichzelf hier en ze durven zich ook niet met het hoofd boven het maaiveld te steken. En dat vind ik wel eens jammer, want hier zit heel veel potentie.